Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep bij optredens van Big Band Friesland. En een geweldig talent, singer-songwriter, Lego. Maar we gaan meer. Reportages vanuit Bozen en Drachten.
Ja, wat een fantastisch begin. Weer hè, van Noorderwien. Want verleden week hadden we het er ook al over verjaardag litten. Het optreden van Big Band Friesland. Ja, ik ben er al die blied van. Blazers, de dynamiek. En natuurlijk het gearwerkje in mij. Onder oren, drums, zang, alles terug elkaar heen. Straks het verhaal van Big Band Friesland. Want ze bestaan al van 1974. Zolang is mijn volgende gast nog net onderwijs. Ik denk zelfs dat hij nog net geboren werd. Dat weet ik eigenlijk wel vrijwel zeker. Groot talent neem ik hem maar even. Hij zit op de Academie voor Popcultuur. Straks het verhaal van zijn muziek en wat er achter school gaat. Maar eerst maar even live spelen. Dit is hem, Lego, in Noorderwien. Trouble to be had. Ain't got no drinking problem, I ain't got no cigarette. My drug test came back negative, but I just aim to misbehave. To misbehave, I aim. To misbehave, I aim. To misbehave, I aim. To misbehave. I am to misbehave, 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 I am to dancing around in the club, running around the bar, try to find a girl to spend the night with, and a guy to beat up, 'cause I aim to misbehave, I aim to misbehave, I aim to misbehave, I aim to misbehave. I am to misbehave, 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 I am to. Ja, we jouwen graag een podium. Want dit soort jonge talenten. Zeker dat ik nog hele nieuwsgierige muziek meidje. Straks het verhaal, maar dit weer Lego live in Noorderwien. Ik ben ook wel eens even op een paard. En als je van live concerten hoort, even opletten. Want er komt een nieuw festival in Drachten. Iduna om correct te wijzen. Hoe en wat? Dat jij hem nou. Ik ben even op wijs naar Iduna. En ja, daarachter zit een park en daar komt een podium. Nou, luister maar even. Ik ben Edwin, ik ben de programmeur van Iduna. En we gaan hier op 20 en 21 juni de eerste editie van het Iduna Park Festival organiseren. Pieter Zwart, poppodium Iduna, faciliteit. We gaan een festival organiseren op 20 en 21 juni. Het heet Iduna Park. Het is in de tuin en het park achter Iduna. De story is dat we eigenlijk sinds, ik ben nu 2,5 jaar hier als programmeur bezig. Voorheen hebben wij evenementen georganiseerd hier in het park. Het was weer lang geleden en we wilden dat graag eens doen. We hebben vorig jaar geprobeerd het van de grond te krijgen, maar toen kwam de gemeente eigenlijk te laat met alle dingen die nodig waren. En nu gaat het wel lukken. Hoe groot, klein, wat heb je in gedachten? Nou, dit hele gebied hier, dat gaan we gebruiken ervoor. En dit wordt dan het hoofdpodium.
En we hebben ruimte voor 1500, 2000 mensen. Ik zeg altijd maar dat wij Iduna het grootste poppodium van Nederland zijn. En dat klinkt heel raar natuurlijk, want ja, wij zijn natuurlijk lang zo groot niet als de Ziggo Dome. Maar als jij kijkt dus naar het park hier gewoon. Dit is gewoon geweldig. Ja. En in principe, maar dat doen we niet hoor, mogen we het hele park gebruiken. Nou, dan heb je gewoon een knoepert van een poppodium. Maar we houden het gewoon kleinschalig, ongeveer 1000 tot 1500 man. Dat is gewoon leuk. En dat doen we in dit gedeelte. Nou goed, bij een poppodium heb je natuurlijk barren, je hebt daar sanitair. Nou, dat is in zo'n park allemaal niet aanwezig, dus dat moeten wij allemaal hier gaan neerzetten. Nou, bijvoorbeeld zoiets als het podium moet ook komen. Nou, dan hebben we hier dus van die speciale grondplaten. Zit hier tegen het betonnen blok aan, vastgeschroefd. Dan kunnen dan de masten staan en dan kan de overkapping daarop. En dan hebben we een podiumvoorziening. Is dat een bestaand podium dan? Of moet je hem nog helemaal bouwen dan? Dat moeten we helemaal bouwen. Wow. Ja. We hebben zaterdag een dag waarop we echt een beetje alternatieve rock, waar wij natuurlijk ook heel goed zijn in Iduna hebben. Met als headliner een van de twee laatste shows van Root Boy, die de Urban Dance Squad gaat doen. Met zijn band die dat doet. De Pace Shifters die gaan Nirvana spelen. Die hebben dat ook net op Oerok gedaan. Ramcot uit België. Die hebben bij ons een succesvol optreden gegeven. Hippe band uit Gent. Bildstar is Bildstar. De rockers hier uit Friesland. En een nieuwe ska-band jonge ska-band uit Haarlem, Escalatie. Wat echt de tip van mij is. Heel vrolijk en op zweepend. En Poppa J en de Holy Rollers is de legende uit Drachten. Die mogen openen, want er moet natuurlijk wel iets uit Drachten bij. En op zondag hebben we een dag waar we gewoon meer Nederlands en Friestalig willen gaan doen. En meer wat popgericht. We hebben onze vrienden van Dikhout, die vaak bij ons gespeeld hebben, die sluiten de boel af. Als laatste, we hebben de Kast met Siep. Higo uit Drenthe, die natuurlijk ook bekend zijn van de top 2000. We hebben Vol Gas hier uit de buurt, die mooi in het Fries zingen. En Janna en de Jackie Draaiers, die bij ons een onuitwisbare indruk hebben achtergelaten op het podium bij de Hunekop. Dit wordt wel een uitdaging. We hebben het vaker gedaan en we hebben de fabrikant erbij, die het helemaal, die komt trouwens uit Leeuwarden. Oké. En we hebben er ook mensen bij dus die dit eerder gebouwd hebben, tuurlijk. Maar het wordt in je podium dus? Ja. Maar dat moet wel een grote werk. Ik bedoel, Van Dikhout en een Urban Dance Squad, die gaan net even op een boerenkar staan. Nee, maar hier komt echt wel een serieus podium hoor. Hoe groot wordt die ongeveer? Nou, 10 bij 8, 10 bij 10. Oké. Ja. En ongeveer 6 meter clearance. Hoogte is dat. Maar wat moet dit ongelooflijke productieklus zijn? Want ik bedoel, het klinkt al je sympathiek, maar het mag wel gebeuren, hè? Ja, wij gaan ongeveer 2-3 dagen daarover bouwen. Iduna Park. Ja, leuk die wind. 20 en 21 juni. Welcome to a new world, the land where all your hopes and dreams are enabled together, oh together. A land where love is on tour, and we all gathered around, like the world turns as the world turns as the world turns as the world turns. As the world has turned, as the world has turned, as the world will turn, as the world will turn. So what if I don't live by to your rules and don't follow in your footsteps? Just know that I'm old enough to make my own path.
'Cause I've learned from all my mistakes, and I am young enough to make some more. But doing this 'cause the world is turning feels like the right thing to do. As the world has turned, as the world has turned, as the world will turn, as the world will turn, as the world has turned, as the world has turned, as the world will turn, as the world will turn. I know I don't really make any sense of myself, but I got to get out of my own way to make sure I crash and burn. Then thus my own demise. Certain days keep watching the world turning round and round and around. As the world has turned, as the world has turned, as the world will turn, as the world will turn, as the world has turned, as the world has turned, as the world will turn, as the world will turn. Jong talent, Juwet, te gast in Noorderwien. Siname Lego. Ja, een mooi verhaal dus. Van een jongen die ik mijn band alles te gast wie maar nou solo dwaande is. En ja, ik ben altijd blij dat ik weer de jonge generatie van hem jaren lid. Dat vind ik met big bands. Ik ben er gek op. Blazen, dynamiek. Vlien Wieke, jij neemt al even wat van Big Band Friesland. We hadden al wat shell litten. Maar Juwet, geef ik even praten, want ja, ze ben mij de hele clubje. Let je baby jaren! Dit is de dirigent. Die verstaat geen Fries, denk ik. Nee, sorry. Jij bent Pavel. Pavel. Hoe lang ben je al dirigent van deze club? Ik ben 2 dagen dirigent. Ik ben de invaller hier. Oké. En hoe doen ze het? Gewoon normaal. Ja. Zit je zelf in een big band of dirigeer je andere big bands? Ja, ik sta voor Big Band Groningen normaal. En vaste dirigent van deze band is mijn goede collega en vriend. Ja. Dus hij vertrouwt mij wel met deze band. Ja, dus je krijgt een paniektelefoontje. Ja, precies zo. Help! Ja, ongeveer zo. Dat ik kreeg een telefoontje om afgelopen zaterdag. Een week geleden. Oké, nee, nou, dan is het heel moeilijk om deze groep te omschrijven. Maar spelen ze een beetje strak? Dit is denk ik de beste big band in Noord-Nederland. Serieus? Ja. Serieus. Hij mij blauw, denk ik, hè? Ja. Ja, ik meen het. Het is op hoger niveau. Ja. Het is een wonder dat het bestaat. Hoe krijg je de flow erin met zo'n groep mensen? Het is blazen, het is ritme natuurlijk, alles door elkaar. Hè? Zij houden van muziek en zij willen dat doen. Begint het daarmee? Ja. Pure liefhebberij. Motiveert. Ja. Dus het werkt met hun. Mooi man, goed. Leuk man. Hoe lang zit je er al bij? Ik zit er zo'n beetje 3 jaar, die zit ik er nog bij. Ja, want hij besteedt deze Big Band al van een jongetje 4 zondag. Volle langer, ja, volle langer. Dus over de historie. Dan ben de meesten die hier een volle langere historie met deze band hebben. Ja. Waar zit er al vanaf het begin in eigenlijk? Ik ben er nog gewoon voor de eerste hoer of net? Nee, maar Peet, want jij bent even langs. Hugo. Ja, Hugo, dat is, nou ja, haast een beetje de nestor van deze club. Kun je dan wel zeggen. Was je van Vregen of Bierst zelf hoor? Hoe werkt dat? Nou, toevallig ben ik, omdat er toen weer een vacature. En toen ben ik benaderd, want ja, hoe gaat het in het muziekwereldje? Ja. Ons kent ons. En nou, zo ben ik erbij bedaren. Ja. Maar volle plezier, mag ik wel zeggen. Ja. En de Bofra, hoe ben je erbij kan? Nou, ik heb een oud klasgenootje van werd ik vroeger op school zie de Bogeman. Daar zit ik in de Bogeman Big Band en die zei hij heeft zin om bij het Big Band Friesland te spelen en ik zei direct ja.
En ik heb er net een telspiet van aan. En hoe lang weer dat verlien? Oh, heel lang niet. Yes, bij de Oregarden? Nou, dat net, maar ja. Noem eens die goed lezen, die beter lezen als de rest. Destijds, dat is je ook altijd nooit. Ja, ik ben wel van de ballads. Oké. Ja, vind ik. Beetje de slow tempo. Ja, slow ook net steeds. Dat wil haast uit mijn big band, hè? Nee, dat is weer. Ja. Ik ga naar de orenvrouw, want die stiet er... ik moet dit zien als Bleren Voorten. Ella, hoi. Ja, hoi. We kennen die zangeres, vaak in heel lied zelfskip. Ja. Dit is mijn big band. Ja. Wat is het verschil? Dat ze maar 20 man bin. Ja, Ja. dat is wel een verschil, zeker. En Waar is jongs dan op? Op een drummer of op iemand uit de big band zelf? een mooie vraag. Ik zong op alles. Alle instrumenten die zien eigen loerts is maar. En daarom daar zong ik op. Maar piano is wel heel belangrijk hoor. Ja, Hè, hè? Sjoerd? Ja. Mooi. Goed, ik neem ik geloof een van de oud-gedienden. Ik weet het, hoe lang zit je er al bij? Nou, bijna 35 jaar. Wow. Ja, dat is nogal wat, ja. Ja, kun je het begin nog herinneren waarom was die stap zetten had? Via mijn leraar Paul van Batenburg. Die zei, het is niks voor mij, misschien is het wat voor jou. Ik zei, nou ja, laten we het maar proberen. Ja. En ik zit er nog. En toen ook al saxofoon? En ook al saxofoon, dezelfde saxofoon. Ja. We kennen het ook als een enorme solo-instrument. Hoe valt dat in zo'n big band? Maar je heel wat inhoren of juist net? Ja, dat hangt van de persoon af. We hebben een hele goede saxofoonsolist hier naast mij. En zelf probeer ik het ook wel eens wat. Maar ja, dat is per persoon wel verschillend, ja. Solo's. Is dat knak onderling of krijg je gewoon alle solo's? Oh. Nou, heel eerlijk zijn krijg ik ze. Ja. Wel een soort. Hè? Maar dan ben ik natuurlijk een heel soort partijen en arrangementen. Daar zit gewoon niet kruin. Maar ik moet zeggen, ik heb wel een paar solo's, ja. Ja. Lekker? Vind ik wel lekker, ja. Hou ik wel van. Hoe kun je daarop voorbereiden? Heel zo thuisoefenen. Ja. Maar dan had je geen big band die achter die zitten te pompen. Nee, maar hij zit wel gewoon met muziek. Gewoon mij, maar die stukken hebben we al wel op muziek. Dus ik is van mij spelen. Ja. Wat is de charme van zo'n grutte band? Die zoenlijk is een programma. Het is wat log misschien, moeilijk om mij te spelen of juist net? Nee, eigenlijk net. Nee, het is gewoon de totale dynamiek. Hè. Dus ik net alleen maar qua instrumenten en qua persoon. Het is van alles wat. Ja, Ik vind het gezellig. ja zeker. Ja. En het lijkt het me machtig, dat lawaai, de energie die is dan verspreidt in de zaal. Ja, dat is ongelooflijk. Ik zeg maar dat een orkest is het zakrijden als met zijn big band. Nee, dat kan ik me voorstellen. Gewoon de beuker in. Ja. Treed je me prot op, want het lijkt mij ingewikkeld om een agenda te plannen en een optreden met z'n allen. Ja, dat is wel de regel. Druk bezette agenda's zien we. Ja, 4 van tevoren moet het weten. Ja. Ik weet er op de glokken op die bij. Ja, dat is een goed slagen. Ja. Nou, waar we in de redelijk verbijsterd. Hè? Ik ga het voor komen. Ja, vonden wij ik. Ja. Komt er nog wat dit hier verder? Ja, we hebben na een week of 2 weken hebben we Conservatorium van Grains hebben een examenconcert van onze trombonist Mike. Ja. Die moet ervoor, dus wij gaan hem daarbij helpen. Oké. Ja. Succes al veel. Ja. Hartstikke mooi. Goed. De Big Band Friesland. Ja, ik liet ze net game, is gek. Ik moest live in Noordwien gaan. Dit ben ze. Live in Noordwien.
Band Friesland. Ja, die mij van mij nog wel eens wegkomen trouwens. We gaan regelmatig big bands hier. Daar ben ik altijd heel blij van. En het kind krijgt in deze studio's. Een braasband of een complete oororkest. Dat is vaak wat ingewikkelder. Maar dit keer we krijgt waan. En de kwaliteit, ja, dat lijkt mij vrij evident. We gaan even naar een mooi verhaal daar. In Borsum. Ja, hoe zie ik dit eens even nu te lezen? De wie hoort een mooi huwelijk tussen Maria en Henk. En Henk was slim ziek. Maar beiden hier een enorme leefde van muziek en ook optredens. Henk kwam te versterren. Maria ging helemaal onderhaal mijn eigen leven eigenlijk. Van de politie kwamen ze te lonen in het dorpshuis van Borsum. Daar kwamen ze muzikanten zien en wie hebben de tekstschrijver. En daar kwam het idee uit om Henk toch nog te eren met een Friestalig nummer. Een heel verhaal dus. Ik denk, reden nog om eens even naar te reizen naar Borsum. En het verhaal van Maria Kuper en Henk de Bruin. Uh, 35 jaar bij de politie gezeten en eigenlijk altijd op straat gewerkt in de operatie. Waarvan de laatste 15 jaar zo'n beetje als leidinggevende. En in 2024 werd mijn ex-man ziek. Die kreeg kanker en die werd ook niet meer beter. En op dat moment gebeurde er wel wat met je. Dus ik kreeg een wat korter lontje. En toen dacht ik, volgens mij moet ik er hiermee stoppen. En moet ik wat anders gaan doen. Wel binnen de organisatie, maar niet meer op straat. En dat ben ik gaan doen. Ik ben projectleider geworden. En na een aantal maanden overleed mijn ex-man. En korte tijd later mijn moeder. En kreeg ik ook te horen dat mijn huidige echtgenoot toen, Henk, ook kanker had. Dus dat waren behoorlijke impacten in korte tijd in mijn leven. In eerste instantie leek het met Henk wel goed te gaan, maar na verloop van tijd bleek toch wel dat de boel uitgezaaid was. En hij overleed op 8 oktober en hij was 1 oktober net 60 geworden. En ik ben wel iemand die gaat weer aanpakken en ik hou wel weer aan het werk. En ik ging weer aan het werk, maar er kwam natuurlijk helemaal niks uit mijn handen. En toen ben ik naast mijn baan bij de politie ben ik in de horeca gaan werken bij Jonker Sikke, bij Allard van der Haring. En gewoon om eens even te voelen hoe dat is. Want ik heb altijd eigenlijk gezegd, als ik bij de politie niet meer naar mijn zin heb, dan begin ik een eigen kroeg. Dus ik ben bij Allard gaan werken. Daar heb ik ongeveer 3/4 jaar gewerkt. In die tussentijd ben ik met pensioen gegaan in januari 2025. En daar leerde ik Tess kennen. En samen met Tess heb ik deze kroeg. En op 1 januari kreeg ik ook een berichtje van een oud buurvrouw. En die zei van, ze zoeken nog uitbaters voor de Borsumer Mjette. Toen dacht ik, nou dat is toch ook wel weer toevallig. Dus ik heb Tess gebeld. Ik zeg, heb je het gehoord? Ik zeg, ze zoeken uitbaters bij de Borsumer Mjette. Dus liekt het je wat? Ja, nou dat was niet tegen dovermans oren. Dus die was heel enthousiast. En we zijn hier gaan praten en eigenlijk was het met 14 dagen rond. Dus ik ben gepensioneerd en ik werk nu 60 uur in de week. Dat is natuurlijk niet zoals het standaard hoort. Maar ja, het heeft ook met verwerken te maken, dus dat doe ik nu. En we draaien hier nu ruim een jaar. Naar volle tevredenheid, dat gaat hartstikke goed. We hebben het vreselijk naar ons zin. En we worden hier omarmd door de bevolking van Borsum. Dus het is echt, zeker geen verkeerde keuze geweest. Als ik 's avonds mijn bed instap en ik alles voel en het overal zeer doe, dan denk ik wel eens van, was dit de goede keuze? Maar als ik dan volgende dag hier weer kom, denk ik, ja, dit was een goede keuze. In een wachtje, ik in een hoopje, toen je omdat het slagje zeel. In die tienzen kinst vol sliepen, maar ik lees wekker en stil. Ik zag urenlang naar hetzelfde rotbehang. En tijdens het ziekbed van Henk, dan heb je het over de uitvaart. En muziek verbond ons, hè, want wij maakten samen muziek. We hebben ook wel samen opgetreden, samen met zijn broer Gary. Henk zijn leven bestond ook uit muziek. Hij heeft ook altijd muziek gemaakt. Wat voor man wie het? Oh, het was een hele grote, rustige knuffelbeer. Met een goedkoop verstand. Hij was heel intelligent.
Hij reed op de bus bij Paulusma. Dus hij was touringcarchauffeur toen ik hem leerde kennen. En de laatste paar jaren had hij zijn eigen taxibedrijfje. Hoe best verliefd op hem ben? Oh, dat is eigenlijk niet geschikt voor de omroep. Ik heb Henk leren kennen in Oostenrijk. En dat kwam eigenlijk omdat mijn moeder op reis was met Paulusma reizen. En dit verhaal heb ik al eens een keer verteld. Hè? Want ik ben ook wel met Paulusma reizen in Oostenrijk geweest met de Friese muziekweekje. En daar leerde ik Henk kennen, want Henk was de touringcarchauffeur. En mijn moeder die reed mee met de touringcar. Mijn moeder die viel in bad en die raakte in het ziekenhuis in Oostenrijk. Dus ik werd gebeld en ze lag in het ziekenhuis. Dus ik kreeg contact met Henk, want Henk bezocht haar elke dag. En op de een of andere manier had het wel een klik. En schijnbaar was hij een keer bij haar op zaal gekomen en toen had ze mij aan de telefoon. En toen zei Henk van, nou, wie had je daar aan die telefoon? Je dochter? Ja, zei ze, dat is wat mijn dochter is, een moordwijf, zei ze. Oh, had Henk gezegd, die is ook nog vrijgezel? Ja, zei ze, is ook nog vrijgezel. Nou ja, daar begon het natuurlijk al. Dus dan ga je over en weer. Dan krijgt het appcontact en het belcontact krijgt een andere lading op de een of andere manier. En we hebben elkaar in 2012 leren kennen. In 2014 zijn we getrouwd in het klooster. En wij hebben prachtige jaren gehad. Echt fantastisch. En we deelden ook de liefde voor muziek. Dus we traden ook samen op, samen met zijn broer. Ja, en dan komt het moment dat je te horen krijgt dat hij ziek wordt. En dan denk je, dat kan niet gebeuren. Niet nadat al heel veel gebeurd was. Ik denk ik niet ook Henk nog eens een keer. En dan uiteindelijk geopereerd. En het leek allemaal goed. En toen, na de 3 maandelijkse controle, zat hij helemaal vol. Dus nou ja, dan weet je het wel. Houd mij dus vast en let mij dan pas als ik alles vergeten ben los. Wees stil op zee zegt, het komt goed hoeveel dagen het mij kost. Strikje en chance alleen was kist, dat ik daar terug die stem herken. En dan zweef ik samen mij op die liedje en draai mij nooit meer. Ja, die zit op het terras en die zaten hier in de bouwkleding, want ze waren druk aan het verbouwen. En we raakten aan de praat, gewoon als kroegeigenaren en met als gasten. En toen kwam ik erachter dat Wiebe ook tekstschrijver was. En toen was ineens in een opwelling van, stonden we hier toen een keer later een keer aan de bar of zo. En toen zei ik van, we hadden het over dat jij ooit een keer een liedje had geschreven. En ja, dat ik dat eventueel wel eens een keertje opnieuw kon inzingen of zo. Ja, tussen Skimmer en Ljocht. Ja, precies. En toen dacht ik van, maar hij kan ook dat liedje van Nee doet Lot hem wel vertalen. Ja. En dat heb ik aan hem gevraagd. En de volgende dag stond het op de mail. Wat is het voor? Ja, ik koert eigenlijk wel uit de top 2000. Hè. Vanuit Limburg is er een heel soort oandiën om dat nummer in de top 2000 te krijgen. Toen dacht ik wel, een prachtig mooi nummer. Verstaan er niks van. Maar ja, ik bedoel, Franse nummers, Italiaanse nummers, versteert het net, maar het pakt die wel. Hè. En dat wie dit nummer ik, maar hoe het dan vierst het weer. Totdat Mario mij dat nummer aankwam. Ik zei, nou geweldig. Nou, dan ging ik mee aan de slag. Has het hertaald of has het vertaald? Ik bezit je bij vertalingen altijd zo dicht mogelijk bij het origineel te blijven. Want ik wil de tekstcrew rucht hadden. Ik bedoel, een stukje muziek pakken en daar een compleet oren tekst op maatje, dat is... ik was helemaal sowieso flabbergasted dat hij het zo gauw voor elkaar had. En dan gaan er gewoon wel dingen in je hoofd spelen van... Ja, oké. Nou heb ik dus het liedje. Dat is vertaald in het Fries. En nu? En toen begon jij over... Het zou natuurlijk wel geweldig zijn als je dat zou opnemen. En hij had kunde aan Peter Krako. Dus we hebben een keer afgesproken met Peter bij jou thuis. Ja. En Peter, zat op dat moment... was een beetje herstellende, geloof ik. En op enig moment zei hij van... Nou, daar heb ik wel zin aan. Dus het heeft wel een paar maanden geduurd. Ik geloof, een paar maanden later, toen kwam Peter weer op de lijn. En toen heeft Peter samen met mij een soort demootje opgenomen, akoestisch, in zijn studiootje. Ja, dat was al geweldig.
Alleen het Fries was natuurlijk verschrikkelijk. Het was echt... Ja, daar moest wel wat aan gebeuren. Waarom moest het in Fries? Oh, voor mij maakte dat gewoon... Hè, we zijn nu aanbeland dat het de cirkel rond maakt. En dat maakte gewoon de cirkel rond. Ik ben hier beland in Friesland. Ik heb de liefde van mijn leven hier ontmoet. Ik heb hem ook weer los moeten laten. En dan kom je zo'n liedje tegen. En dan moet het gewoon in het Fries. Op die liedje en draai mij nooit meer om. Een bijzonder verhaal, een bijzondere vrouw en een bijzonder noemer. Mij de bijzondere help, zet ik er ook maar even bij van onderhoren Peter Krako en Sietse Huisman. En we willen natuurlijk, wie ben mij het oerzetten van een Limburgse tekst. Nee, dit prachtige Frieske noemer. Noemers dit trouwens, maar steeds muziekje op Mark Kuiper, gewoon op de streamingdienst. Dus bij deze wist het even. Zullen we nog even? Ja, we doen het nog een keer. Big Band Friesland, live in Noorderween.
Ja, wat een energie, hè. Ik ben sablied dat deze band het in de studio te loren kwam. Ja, dat is een heel geregeld, hè, kan ik je hem vertellen. Big Band Friesland. Ja, nieuwsgierige muziek. En gelukkig bestaat het nog steeds. Ik van de morgen trouwens de radio erin voor. En Frank Sinatra met zijn Big Band weer beuken. En ik denk, ja, dit hebben wij gewoon in de studio. Daar ben ik heel blij van. Ik ben blij van jonge talenten. Jonge mensen die mij toch wel even wat naar je muziek komen. Het is vaak natuurlijk, maar dat is altijd in de muziek zo een optelsom van invloeden. Dit is Lego, zie ik het zo goed? Ja, je zegt het zo goed, ja. Doe hier de orennaam eerst, hè? Ik ging voorheen onder de naam Scarecrow Willy. Maakte hele andere muziek in die tijd. En tot kort is het een hele naam veranderd. En dit is eigenlijk mijn eerste echte show. Ik ben er heel blij bij. Ik ook. Ja, want we hebben in de uitzending al 2 nummers. Er staan nog een nummer. Even over die naam trouw. Waar komt die bij? Is het zomaar een bedenksel? Of het is La Ego. Ja, het is mijn geboortenaam. Mijn echte naam is Lego Corijn Koper. En Scarecrow Willy kwam erbij als zeg maar, dat is een gave naam te doen. En toch met een muzikale switch hoorde een muzikale naam. En omdat het meer als mijzelf voelde, dacht ik van, weet je wat, dan vernoem ik het naar mezelf. En dan heet het Lego vanaf nu. Er is hier al eens een keer geweest bij Floor Bruistens. In dat we in een bandvorm, om het zo maar zo te drukken. Nog steeds hier al in. Vies beide leuk? Of had ze een keuze maken om solo te gaan? De band, zeg maar, ik was officieel niet echt meer lid. En ja, solo staan is toch, het heeft wel iets. En om helemaal vooraan te staan is erg gaaf. En toch een beetje die spotlight pakken op een bepaalde manier. Ja, dat is prima toch? Maar qua muziek, ik bedoel... Een band hoort die vaak wel wat in de stringen. Ze van, oké, dit vinden we wel leuk, dat net. Ik is een bepaalde richting uit. Hoe hoort hij zelf in bedwang? Of juist net? Ja, ik kijk mezelf altijd een beetje, zeg maar, probeer muziek te luisteren zodat ik het echt leuk vind en ervan kan genieten. En tegenwoordig laat ik het meer mensen ook luisteren. En dan is het, zeg maar, vragen we, wat vinden jullie ervan? Op dit moment dat deze muziek komt, er steeds een goede positieve reactie vandaan. Dus ik maak wat. Ik maak wat op de computer en dan denk je van, dit is gaaf. En dan komt... Begint met de computer dus? Het begint met de computer, ja, gek genoeg wel. Ze is gewoon wat te tikken of zo? Ja, wat te tikken. Hier en daar wat akkoordjes, synthesizers uitzoeken. En dan, dat bedoel ik, een keyboardje direct bij. Ja, exact. En dan ontstaat er iets. Je begint met de planten van een zaadje en hopelijk komt er een bloem uit. Het probleem is altijd, wanneer ben je klaar? Nooit. Ik heb met mezelf de afspraak gemaakt, zodra dit wordt opgenomen in de studio en dat op een album staat, dan is het klaar. Tot die tijd heeft het kans om te groeien en van alles. Ja, wat noemen ze iets Jude Beus hier in Noorderwind spelers? Ben die dan klaar, de komst net met een of is het een ongoing process? Het is een ongoing process. Het is uitproberen, danspasjes proberen, hier en daar wat dingen proberen met instrumenten en kijken wat werkt en wat niet werkt. Wat was de wereld ermee? Luisteren, genieten, dansen. Ja. Zit op de Academie van Popcultuur? Ik zit op de Academie van Popcultuur, ja. Het tweede hier en daarna kom je ook, maar staan dan hier stage in? Ja, ik moet hierna een stage lopen van een half jaar en dan... Onderhaal met die muziek of wat oors er is? Oh nee, dit is muziek all the way. Dus, ja, maar ik begreep een beetje, dus ziek is een stageplek in een studio. Ja, ik zoek een plek in de studio om te werken. Met producers samen te werken, andere artiesten te zien spelen. Omdat we vervolgens de broek voor je eigen materiaal. Exact, ja, zeker. Een netwerk opbouwen. Is er iets van die al online, clips, Spotify dingen, streaming? Of is dit echt nog helemaal helemaal verder? Dit is echt helemaal nieuw. Dit is vers van de pers. Dat moet allemaal nog komen, online. En, dus ja,
Maar het is een geweldige plek om voor het eerst dit een beetje te kunnen tentoonstellen. Nou, en ik vind dat is dus hier verrast was met mijn werk. Wat mij betreft tot de volgende keer. Dank u wel. We zijn nog net van hem aan. We willen hem nog een noemen waren. Maar ik neem alvast Oscar voor hem. Dit weer Noorwien. Op de radio ben we er alle werk aan. Tussen 6 en zo'n uur. 24/7 op internet. Vooral youtube.com/Noorwien. Staan er tussen 6 en heel toes live optredens op. Er komt die van hem echt bij. En natuurlijk, deze aflevering besluiten we nog een nummer van Lego live in Noorwien.